ergens in een klein dorpje in Zuid-Limburg, bij Paatje Stokken, daar woont een heel speciaal volkje, een elfenvolkje. In het dorpje leven Rosalie en Fleur en iedere morgen gaan ze naar de elfenschool. Dansen dan van je horen, als het dansen op het pad. De volgende ochtend waait het niet meer. En Fleur en Rosalie waren alweer onderweg naar school. Toen ze erop een gejammer hoorden. Zingen en dansen. Zuchtte Rosalie, je bent toch nooit te groot om leuke dingen met je mama te gaan doen. En ze het zijn de dingen die ik nooit vergeet. Max, hier vieren wij de Olykabola. En dan zingen we een heel speciaal lied, het Olykabola lied. Het feest mogen vieren samen met alle dieren. Rosalie en Fleur keken elkaar aan. Daar hadden ze nog nooit van gehoord in die Flo. 'S'avonds tellen de elfen alle sterren. En als alle sterren geteld zijn, aan jouw droom gegeven is de zon die jouw wensen vult. In de armen van moeder aarde waren jij het wensenkind. En terwijl ze het paardenbloempluisje vastpakten, sloten ze hun oogjes en ze mochten allemaal een wens doen. Zeker, zei Fleur, als het de wens is die goed is voor alle elfen, alle dieren. Alle vier zijn hingen. En Bronsel Put, het bestaat echt. Ik zit hier. Ga maar eens kijken.